alle ministers van het kabinet, Santoki Brunswijk, hier aanwezig. Alle andere notabelen, alle andere vrienden, welkom. Ja, conferentie, Bisap Nigeria. Want ik heb hier gelopen, pounders in, pounders uit. Meet the people. Welke buurt ben ik hier niet gegaan? Samen met u. Om de boodschap van hoop te brengen. De boodschap van vertrouwen te brengen. De boodschap van redding te brengen. De boodschap van een nieuwe. En u heeft dat mandaat aan ons gegeven. Jugus waren er. En als je terugkijkt, dan zie je dat Jugus er soms zijn. Maar als deze president zegt dat we de juiste beslissingen nemen voor de toekomst, dan moet u daarin vertrouwen hebben. Want dat heeft geleid dat we vandaag 4 zetels in Nigeria gewonnen hebben. En als je nog beter naar me geluisterd hadden, Nigeria, wat dat niet, dan hadden we 5 zetels. Als jullie beter naar mij geluisterd hadden. Mijn mensen, de strijd is voorbij. De verkiezing is voorbij. De campagne is voorbij. En u heeft het besluit genomen door deze regering Santoki Brunswijk mandaat te geven om te gaan regeren. En we zitten ampertjes 2 maanden, bijna was het maar 2 jaar. 2 maanden ampertjes. En we werken keihard dag en nacht. Gisteren waren we op Saramaka. Dag en nacht werken we voor het land, voor het volk. En we gaan niet rusten zolang alle problemen niet zijn opgelost. We gaan niet rusten. En ik kan u zeggen, als we een probleem hebben, een beetje crisis hebben, en je niet weet uit die crisis te komen, en je niet weet hoe uit die crisis te komen, dan heb je een probleem, ja. Wij hebben een plan. We hebben een plan gepresenteerd aan het parlement hoe uit de crisis te geraken. En de eerste stappen zijn al genomen om uit die crisis te geraken. En in het plan staat precies welke maatregelen we moeten treffen. En in het plan staat ook, het gaat 6 tot 9 maanden duren, die urgentiefase, dat we uit die diepe dal zullen zijn eruit gekomen. En in het traject staat precies de verschillende targets die we willen halen. En we gaan het halen. Jullie kennen mij inmiddels al. En met Takwansani, we gaan het doen, we gaan het realiseren, samen met het regeerteam, samen met de vicepresident. Maar ik hoorde meneer Risti ook zeggen, u gaat zoveel problemen meenemen, president. Meneer Risti, hoe kon je zo om te beslissen wie problemen meeneemt en wie niet meeneemt. We zijn hier gekomen om problemen samen op te lossen met alle structuren hier. En we rokken. Dus heb je tijd mee? Je hebt een probleem dat je denkt in Oroko, ja, zo dan heb je glad mis. We gaan werken. De districtsraden gaan werken. De resortraden gaan werken. Met alle structuren. En we gaan erop toezien dat u gaat werken voor het volk van Suriname, in het bijzonder van Nigeria. Want daarvoor bent u daar gekozen. Daarvoor krijgt u betaling. En we gaan het oplossen. Problemen op districtsniveau onder leiding van de districtscommissaris. Die zullen worden aangepakt met de verschillende diensthoofden van de ministeries. Problemen die een omvangrijk karakter hebben, dat zullen vanuit de centrale overheid dat oplossen. Maar we gaan het oplossen. Waarmee we gestart zijn is oriëntatie, is afgesloten. Observatie is al afgesloten. Inventarisatie, afgesloten.
Jullie hebben inmiddels gehoord wat we allemaal aan inventaris overgenomen hebben. Chaos. Die fase hebben we afgesloten. Plan gepresenteerd hoe aan te pakken. Oplossingen brengen. Daarmee zijn we al gestart. Institutionele versterking. Kabinetten, ministeries, districtscommissarissen, raden van commissarissen, raden van toezicht. Alles wordt in place gebracht. Omdat je ook de instrumenten moet hebben om het land te kunnen besturen. Maar tegelijkertijd hebben we gezegd, al die mensen die dat chaos gecreëerd hebben, stuk voor stuk zullen ze zich moeten aanmelden bij de procureur-generaal, step by step. De opdracht is al gegeven. Openbaar ministerie is onmiddellijk uitgebreid naar die capaciteit die de procureur-generaal gevraagd had, 30. Rechterlijke macht gaat u horen, binnen 2 weken krijgt uitbreiding, zodat ze ook daar kunnen werken. Zo werken we. Mijn mensen, u heeft ons mandaat gegeven en met uw mandaat hebben we een prachtig regeerteam hier zo. De vicepresident heeft u al gezien. Maar laat me vragen, daar is de minister van Buitenlandse Zaken, Albert Ramdien. Minister ROS, Regionale Ontwikkeling en Sport, mevrouw Emmanuel. Mevrouw Christa Matura, minister van Defensie. Eerste vrouw in Suriname die minister van Defensie kan worden. Eerste vrouw. En u denkt aan die eerste vrouw, no? Mevrouw Sharda, Taku sta op. Eerste vrouw van die keer die in de staatsraad zit. Begrijpt u wat we doen? En we hebben net een politiecommandant gehoord, gewestelijk politiecommandant, ook met Roes van die keer. U ziet wat we met de vrouwen doen. 2 vrouwen in de Nationale Assemblée van Nikeri en Harriet, de tweede vervanger van de Nationale Assemblée. Dat is wat we met Nikeri en de vrouwen doen. Minister LVV, u bent niet van Nikeri, toch? Maar uw hart ligt in Nikeri, verlaat u dit. Minister Economische Zaken, Walden, Saskia Walden. Minister Arbeid, Reshmi Kuldip Singh. Nikeri, ook goed zijn Nikeri. Minister Riyad Noor Mohammed, heb je net al gezien. En daar hebben we die kant ook een zoon van Nikeri, Roes en Nikeri, minister Ramadin. Pronto bem, amor, Nikeri zit dan. Pronto, maar binnen de laatste zaak. Zo hard, jongen. Minister Armand, Agaiversie van Financiën. We kijken of niemand vergeten ben, maar achter die mondkapjes herken je soms. Ja, en de districtscommissaris, eigen kind van Nikeri. Kan je ook opstaan? Laten zien wie de districtscommissaris. Kom maar dan! En we zijn nog niet klaar. We zijn nog niet klaar. Is mevrouw Shaista Abdul hier zo? Ja, ze is daar zo. Zij is de beoogde directeur van Mungra ziekenhuis daar. De beoogde directeur. Maar ik weet wat Nikeri zegt. De hamar wal kahaba be. De hamar positie abbe kahaba. Ik weet, ik hoor die dingen ook. Iedereen krijgt positie, maar niet alleen bij de overheid. We gaan investeren in de particuliere sector. We gaan werkgelegenheid creëren. We gaan investeren, we gaan bedrijven opzetten. Want we hebben te veel ambtenaren en langzaam gaan we ze afbouwen door hun te brengen naar de particuliere sector. Er zijn nu al particuliere bedrijven die zich aangeboden hebben om een deel van het ambtenarenapparaat over te nemen. Die richting moeten we opgaan. Mijn mensen, vandaag zijn we in Nikeri. Ik heb de problemen aangehoord.
Laat me eerst beginnen nationaal, internationaal. Ruim 2 maanden geleden ben ik afgereisd naar Guyana. Samen met de minister van Buitenlandse Zaken. En we hebben daar goede zaken gedaan. Goede afspraken gemaakt. Maar voor jullie is het belangrijk om te weten welke de afspraken zijn die direct impact gaan hebben op het district Nikeri. Eén is de bouw van de brug over de Quarantijnrivier. En met die in haar regeerperiode zien, een broodje dat ook komt. Er zijn verregaande afspraken al gemaakt met 2 presidenten die achter dit project staan. Er is komende weken dat minister van Buitenlandse Zaken verdere uitvoeringsafspraken hierover maken. Er zijn financierders al klaar, maar we moeten het goed voorbereiden. We moeten het dossier goed doornemen, dat we geen fouten maken met zaken die in het recente verleden afgesproken waren. We hebben ook afgesproken, want we gaan een samenwerking hebben met verschillende werkgroepen. En een van de werkgroepen zal zijn werkgroep personen- en goederenverkeer tussen Suriname en Guyana. En ik kan u zeggen, we gaan eindigen dat deze 2 CARICOM-landen, die op het continent zijn van Zuid-Amerika en geen eilanden zijn, een hechte samenwerking zullen aangaan. En uiteindelijk zal die samenwerking leiden tot een volledige liberalisatie van personen- en goederenverkeer tussen Suriname en Guyana. Je nou kiest nog een smokkelmoren. Je nou kiest nog een doorvoermoren. Je nou pijn nog een tjoekemoren. Het wordt helemaal vrij. Dat gaan we allemaal goed regelen en afspreken. We hebben ook afgesproken dat er een werkgroep komt om gezamenlijk te kijken naar die oliefonds. Niet ver van elkaar, ongeveer 150 kilometer verwijderd van elkaar zijn die oliebronnen. Op het territorium van Guyana en op het territorium van Suriname. Moeten we dan afzonderlijk een grote diepzeehaven gaan bouwen? Waarom kunnen we het niet samen gaan bekijken en samen financieren met de particuliere sector? Public-private partnerschap, samen met 2 overheden en samen met de private sector. En je verdient dit geld terug. Die mogelijkheden moeten we bekijken. Guyana heeft ook gas, want iedereen praat over olie. Guyana heeft ook gas gevonden. Suriname heeft ook gas gevonden. En Total, wat ook opereert in Suriname, samen met Apache, opereert ook in Frans-Guyana. En ook daar is gas gevonden. Waarom kunnen we niet samen kijken hoe we gezamenlijk die gasproductie en die gastoevoer met gasleidingen kunnen ontwikkelen en gas exporteren naar Zuid-Amerikaanse landen en gas exporteren hier achter Bakhuisgebied om weer die bauxite-energie op gang te brengen. Dat zijn die grote plannen die we aan het bespreken zijn. Kijken naar de toekomst. En uiteraard, zoals de VP dat gezegd heeft, die gas en olie gaat impact hebben op Nikeri. En hierop moeten we inspelen. De local content discussie gaat binnenkort starten. Geïnitieerd door Staatsolie met de maatschappij Suriname. Iedereen. Hoe gaan we inspelen op die grote oliefondsen? In ondernemerschap, in bedrijven, in hotelwezen, in moderne technologie, in het aanleveren van personeel, in het aanleveren van middelen en materiaal, in aanleveren van fourage. De maatschappij moet daarop voorbereid worden. Nikeri moet daarop voorbereid worden. Dat zijn de grote plannen. Veerboot is een aparte werkgroep. En die backtrack mensen. Met deze ontwikkeling ga je geen backtrack hebben. Het enige wat je gaat hebben is een fronttrack. Een fronttrack met ontwikkeling. Met handelscentrum daar zo, met businesscenter daar zo, met een steiger daar zo. Met werkgelegenheid. Dat zijn die grote plannen. Maar uiteraard kijken we ook naar die plannen voor Nikeri. Dat we Nikeri samen willen koppelen met Saramaka en Koroni. Als ze zijn het agrarisch productiegebied. Om met moderne technologie hier de productie op gang te brengen. Niet alleen binnen de rijstsector, maar alle soorten van agrarische producten.
met kassendeals. En dat we via die airport van Nigeria onze producten brengen naar de Caribische markt. Die COVID is er, ja. Die COVID gaat blijven. Nog zeker 6, 7, 8 maanden. We zullen moeten leven met COVID. Maar die COVID creëert ook uitdagingen. Hoe wij onze lokale producten zelf kunnen gebruiken voor onze eigen voeding, maar tegelijkertijd onze lokale producten zo snel mogelijk brengen op de markt die het nodig heeft. En we beginnen met de Caribische markt. De minister van LVV is nu al begonnen. Hij wacht niet op de airport, maar hij kijkt nu al naar verscheping van groenten en fruit. Omdat en waarbij ze een overeenkomst gesloten hebben hieromtrent. Maar ja, je tekenovereenkomst, de vorige regering, maar je geeft er geen uitvoering aan. Wij gaan uitvoering aan geven. En uw producten, of het nou kokosnoot is, of guave is, of bakoven is, of zuurzak, whatever, kan weg. En u gaat dollars verdienen. Dat is de richting die we opgaan. Maar die luchthaven komt. Aan de andere kant moeten we inderdaad kijken naar de reissector. En we hebben als regering besloten dat we zo snel mogelijk productschap reis moeten gaan opzetten. En ex-DNA-lid, de heer Kalu, is aangewezen om dit project te trekken, zodat we zo snel mogelijk productschap reis hebben. En dat we binnenkort regelgeving hebben, instituten hebben, om te zorgen dat dat beleid met betrekking tot reis goed ontwikkeld kan worden. Bijna mensen zo kunnen doorgaan. Markt, ja, die markt moet daar ontwikkeld worden. Maar als we iets ontwikkelen, moeten we een stapje verder en een trapje hoger. Waarom kunnen we daar geen markt, een 2-verdiepingsmarkt hebben met boven kleding, restaurants en beneden vis en groente en noem maar op. Die richting moeten opgaan. Moderne markten opzetten. Problemen met betrekking tot waterhuishouding. De minister heeft al daarop antwoord gegeven. Onze reissteel heeft al antwoord gehad. Toerisme, daar heeft Nigeria grote potentie. Niet alleen vanuit Paramaribo en op andere districten, maar ook vanuit Guyana. Maar ook vanuit het buitenland. We hebben ons beleid aangepast als het gaat om reizen naar Suriname. En gisteren op de Mahatma Gandhi dag heeft de minister van Buitenlandse Zaken dat al bekendgemaakt voor India. Dat geen enkel persoon uit India die naar Suriname wenst te komen visum nodig zal hebben. Ze mogen vrijkomen, net zoals mensen uit China, net zoals mensen uit Indonesië. We gaan het ontwikkelen, we hebben iedereen nodig. We hebben ook beslist, als je naar Suriname wenst te komen, heb je geen visum nodig. Ga daar op die airport, jouw toeristenkaart betalen. Dan krijg je toerisme. Alleen moeten we dat goed reguleren met een open sky policy. Waarmee we bezig zijn. Zodat we vliegtuigen kunnen krijgen van de hele wereld. En Sanderij als een hub gebruikt kan worden voor Zuid-Amerika en de Caribische regio. Dat zijn die grote plannen. Die we allemaal. Mijn mensen. FAI. Daar gaan we ook een bezoekje afleggen. Daar maak ik daar bekend. Maar de eerste meeting is al geweest met de deskundigen die aangewezen zijn voor FAI. En het projectplan is al klaar. De begroting is al klaar. Alleen heb ik de minister gevraagd binnen een maand een paar dingen voor mij goed te onderzoeken. Eén is de juridische status van de eigenaar van het bedrijf die vertrokken is uit Suriname met achterlating van dit probleem. Mag dat? Kan dat? We gaan het onderzoeken en we gaan ze aanpakken. Tweede is namelijk dat we goed moeten nagaan hoeveel investeerders zich al aangeboden hebben om het project van FAI te trekken. En als laatste dat we alles goed moeten doorberekenen, goed in een tijdlijn en kijken naar financieringsmogelijkheden in Suriname en buitenland. Dan kunnen we starten. Binnen een maand krijgen we al deze informatie, kunnen we besluit nemen met betrekking tot de toekomst van FAI. Bijna mensen, zo kan ik doorgaan. Maar we zitten pas 2 maanden. Echte 2 maanden zitten we pas. En we gaan ze allemaal oplossen. Het ongeduld is er. Haast is er in de samenleving. Het is goed dat het ongeduld er is. Het is goed dat het druk is vanuit de samenleving. Want dat motiveert ons sterker. Dat geeft ons meer energie. Dat geeft ons meer power om te gaan move, om plannen uit te voeren voor land en volk. Bijna mensen.
Ik afsluiten. Ik wil de Nigeriaanse gemeenschap te bedanken voor de geweldige campagne die jullie gevoerd hebben. Het was spannend, soms te spannend, maar u heeft gepresteerd om ons VAP de 4 zetels te geven. En ik hoor al, aan de 5e wordt gewerkt. Het ligt aan uw volk van Nigeria als u alle 5 wil hebben. Het ligt aan ons als regering als we alle 5 willen hebben. Door datgene te gaan doen wat we het volk van Suriname beloofd hebben. En wat we de Nigeriaanse gemeenschap ook beloofd hebben. Projecten die gestagneerd zijn, rechterlijke macht. Al deze dingen gaan afgerond worden. Ze staan al op de lijst om zo snel mogelijk uitvoering te geven. Bedankt Nigeria voor een geweldig resultaat. Bedankt alle structuren, districtsraad, resortraad, alle kernen, alle aanwezigen. Maar we zijn nu in een andere fase. We zijn nu regering voor het heel Surinaams volk. Ik ben nu president voor elke Surinamer, ongeacht politieke afkomst, ongeacht politieke kleur, ongeacht afkomst van waar dan ook, etniciteit. Ik ben de president voor alle Surinamers. En we gaan opkomen voor de belangen van alle Surinamers. En als er posities gezocht moeten worden, zoeken we dat voor alle Surinamers. En als er werkgelegenheid gecreëerd zal moeten worden, doen we dat voor alle Surinamers. En als er bedrijven moeten komen, doen we dat voor alle Surinamers. Mijn mensen, dit gezegd hebbende, wil ik alvast de districtscommissaris bedanken voor de geweldige organisatie, voor de geweldige ontvangst. En we vervolgen uw programma. En ik hoop namelijk dat ik jullie allemaal terugzie bij de overige activiteiten. Mogen God u zegenen, mogen God Nigeria zegenen en laten we in eenheid optrekken om dit prachtig land Suriname, om dit prachtig Nigeria te maken tot een welvarend land, Nigeria tot een welvarend district. Mag ik bedanken.